FC Utrecht won de laatste thuiswedstrijd van Feyenoord. Door doelpunten van Willem Jansen, Simon Gustafsson en Moussa Sella werd er met 3-1 gewonnen. Dit is Facts & Figures. Leuk dat je kijkt. Nieuw jaar, nieuwe wedstrijden en dus ook weer een nieuwe Facts & Figures. Met Michael Sieberbouwer aan het roer neemt FC Utrecht het zondag op tegen Feyenoord. Tijd om weer de belangrijkste feitjes en weetjes door te nemen. Ja, ik zei het net al, de laatste thuiswedstrijd tegen Feyenoord werd met 3-1 gewonnen. Fun fact over die wedstrijd, alle doelpunten vielen net voor of net na de rust. Meijers vrije trap, schiet door, schiet helemaal door en gaat erin via Jansen. Het is 1-1. Geeft Feyenoord de voorsprong toch nog weg voor rust. Maar her achter de bal, Gustafsson is al redelijk dichtbij. Gaat ineens voor het doel, kopbal daar en die valt erin. Wie geeft het laatste zetje is de grote vraag. Het is 2-1 voor Utrecht. Gustafsson voor zijn tweede penalty van het seizoen. En die benoemt hij. En binnen 6 minuten scoort Utrecht 2 keer in de tweede helft. Denk je aan het affiche FC Utrecht tegen Feyenoord? Dan komt ongetwijfeld de editie van 31 maart 2019 in je hoofd. De herdenking van het tramdrama, de kopbal van Timo Letschert. Het was een emotionele middag die veel Utrechters nooit meer zullen vergeten. Vier fakkels die symbool staan voor de vier dodelijke slachtoffers die vielen ineens. Strieder van Overeem, nu de 16 in. Daar komt Jansen. Dan is hier Bazour nog voor het slotstuk. Bazour op de bal en de rebound gaat dan binnen. Letschert. En dan is de zegen alsnog voor Utrecht. Op het moment dat de extra tijd verstreken is, is er nog de vrije trap. Is het de bal op de paal van Richetli Bazour. En Letschert geen buitenspel. Nee, niemand buitenspel. Iedereen wacht af. En Letschert dus die hem maakt. En dan lukt het eindelijk wel. 3-2. Voor Jens Toornstra is het duel van aankomende zondag erg bijzonder. De middenvelder speelde maar liefst 234 eredivisieduels voor Feyenoord. Hij komt er zondag een boel oud-ploeggenoten tegen. Jens Toornstra is één van de twee spelers die voor beide clubs trefzeker is geweest in onderlinge ontmoetingen in de eredivisie. Weet jij wie de ander is? Het antwoord op de vraag was natuurlijk Dirk Kuyt. Kuyt wist 1 keer te scoren namens FC Utrecht tegen Feyenoord. En Jens Toornstra deed dat 2 keer, ook nog eens in dezelfde wedstrijd. Laatste aanwijzingen van Beenhakker in de extra tijd van de wedstrijd. Zo waren nog een aanval van FC Utrecht. Schot van Lucius. Kuyt is de meest oplettende. En hij is het die de rebound benut. En Utrecht zeer verrassend voor het eerst sinds 1988 naar een overwinning in de Kuip schiet. Afdraaiend schot van Theo Lucius. En uitstekend werk van invaller Dirk Kuyt. Levert op dat de selectie van de Rotterdammers van 27, want er is ook nog een naar Dordrecht gaat er wel. Toornstra, geweldig scoort. Fors uit de hand. Geen stroombreedte in de weg wordt gelegd. Mulder kansloos is. En Utrecht met de eerste serieuze kans, als het al een kans is, in de 12e minuut op een 1-0 voorsprong komt tegen Feyenoord. Via Toornstra. Nou,
Alleen Feyenoord pakte in de laatste 10 eredivisieduels meer punten dan FC Utrecht. Zij 23, wij 22. FC Utrecht heeft nu 4 eredivisieduels op rij gewonnen en kan dus nu het clubrecord van 5 overwinningen op rij in de eredivisie evenaren. Neergezet in 2000 en al 1 keer eerder geëvenaard in 2017. Hostekan, ja, die knalt er nog even binnen. Dat is zijn eerste balcontact. 0-4. Met 6 doelpunten zijn Tasos Doufikas en Bas Dost clubtopscorer van FC Utrecht. Je kan even het beste je oortjes indoen. We gaan je 2 doelpunten tegelijkertijd laten zien. Linker oortje voor het geluid van Doufikas, rechter oortje voor het geluid van Dost. 2 seizoenen. We gaan nog kijken naar deze schitterende paas. En hier Utrecht op 1-0 komt. Doufikas door Dost. Wat een prachtige paas van Toornstra. FC Utrecht heeft dit seizoen 7 keer thuis gescoord in de Eredivisie. Maar de vraag is, hoeveel spelers van FC Utrecht hebben dit seizoen in de Eredivisie gescoord in Stadion Galgenwaard? Michael Siewebouwer debuteert zondag als hoofdtrainer van FC Utrecht in Stadion Galgenwaard. De Deen heeft natuurlijk ook een verleden als speler bij de club. Hij speelde tussen 2008 en 2011 90 eredivisieduels voor FC Utrecht en wist daarin 6 keer te scoren. In die periode was hij ook nog eens ploeggenoten van Mark van der Marel en Mike van Doorn. Vind dinsdag. Nog eens. Siewebouwer, wat een knal! En daar is de bevrijdende treffer voor Utrecht. Dit was de eerste Facts & Figures van 2023. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende.